It's very fortunate that Sengerema is attracting several partners who are ready to share with them in its development. I've never experienced such a collaboration from different partners who are ready to share with youngsters like you, to encourage you so that in the future you become good businessmen. De stichting Sengerema is hier voornamelijk voor het verschaffen van startkapitaal en het geven van trainingen. Dit programma helpt jongeren eigenlijk om uit de vicieuze cirkel van armoede te komen. If you are ready now, you can join us. Simba ni mkali, ani uwa mama, haka uwa baba, sasa wai wai. Now we are going out to make some fun game so we can get the groups. We praten hier over jongeren tussen de 20 en 30 jaar. De meesten hebben niet eens de middelbare school kunnen afmaken vanwege gebrek aan geld. Heel veel zijn werkloos of verdienen iets in de informele sector, maar dat ze maar geen naam hebben. En wat wij dus doen, wij helpen de jongeren met een lening en coachen nadat ze gestart zijn. Business, but we do it with a game. Sengerema. Namely Sengerema entrepreneurs, and they start to teach us. Can I get the second one with a discount? Because I'm buying two. We can discount for you. Verder werken wij steeds meer samen met de ondernemers die in de eerste jaargangen zijn opgestart. Die hebben samen wat zij noemen een education committee opgericht. The education committee always providing the knowledge for the candidates in order to learn, to teach them, to understand, in order to put all things to be learned. Taal is een voordeel, het rolmodel is een voordeel. En een bijkomend positief effect is dat wij die ondernemers die ons helpen in die education committee, die krijgen heel veel zelfvertrouwen. En dat is iets wat minstens zo belangrijk is voor hen als voor het programma. The students like me because they understand. And I told them, if you don't understand, so you are supposed to ask me. Als iets niet duidelijk is, durven ze te zeggen, ik begrijp het niet. En dat is in deze cultuur ook nog wel. Men zegt vaak ja, terwijl ze geen clue hebben waar het over gaat. En dat is dus heel gevaarlijk. Maar omdat zij zoveel zelfvertrouwen hebben, durven ze bij ons dus gewoon 2-3 keer door te vragen. En als zij het begrijpen, dan is daarna de schakeling naar de studenten is vele malen eenvoudiger geworden. Wij zorgen niet alleen voor training voor de startende ondernemers. Wij zorgen ook voor training van de organisatie zelf. De coaches die wij opleiden zijn inmiddels succesvolle ondernemers. Die er ook zijn begonnen in het programma, maar inmiddels zichzelf hebben bewezen als ondernemer. En zij gaan nu de jonge ondernemers begeleiden in een ondernemerschap. The meaning of psychocoacher is to coach entrepreneurs if they have problems in their businesses and to make them knowing the responsibilities of paying back their loan. When I'm the coach, I don't want to use my much time to tell the coaches what you are going to do, but I'll be just asking them, not teaching them, asking the coaches. Because when you are asking, you want to explore more from the people you are coaching. So that's why I ask them.
to give me the feedback, what they think, what they know, and what they can do. Which one do you think can make the customers to trust you? Karibu, welkom. Ik ben Willeke de Mos van de Stichting Mama Zulu in Nederland. We hebben inmiddels toch al zo'n 30 tot 40 entrepreneurs die elke dag in een winkeltje staan en verkopen. Laten we dat eens laten zien op een beurs. So today you can see everybody is presenting something from his business, but also as a result of your input of knowledge and experience and effort. Het zijn met name deze dingen die de opleiding en training zo duurzaam karakter geven. Want de skills die gebruiken ze echt voor hunzelf. Het samenwerken is echt een attitudeverandering. En die brengt het grootste verschil hier in Sengerema. Enjoy, celebrate, be happy, join our hand and let's have a party. Coconut.